Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Natuurlijk veel over Curaçao, maar we kijken ook nog even naar de omringende eilanden. Maar laten we beginnen met het belangrijkste nieuws. Gebrek aan ambulances op Curaçao. Dat is de opening van de Extra vandaag. Er is een gebrek aan beschikbare ambulances op Curaçao. En hierover heeft de Stichting Ambulancezorg Curaçao een noodbrief gestuurd aan minister van Gezondheid, Javier Silvania. De stichting wil dat de minister ervoor zorgt dat ambulances van het Rode Kruis beschikbaar staan, zodat in het geval het nodig is, daar ook gebruik van kan worden gemaakt. En niet dat er dan eerst nog toestemming van de minister moet worden gevraagd. Op die manier probeert men het gebrek aan ambulance op te vangen. Er zijn er nu 3 beschikbaar bij de stichting. En dat is weinig voor een eiland als Curaçao. Silvania ziet voor het eind van het jaar een nieuwe wet komen. Dat heeft de minister, die niet alleen minister van Gezondheid is, maar ook van Financiën, gisteren geantwoord in reactie op vragen van parlementariër Zita Jezus Leitu. Het gaat om het zogenaamde depositiegarantiestelsel. Wat is dat? Dat is dat er een garantie is voor klanten van banken dat hun deposito niet verdwijnt als er problemen komen met de banken. Nou, dat geldt alleen voor de financiële instellingen die onder de wet toezicht financiële instellingen staan. Het is in overleg met de centrale bank, die kijkt welke instellingen aan die voorwaarden voldoen. De minister zegt dat het wetsvoorstel bij de Sociaal-Economische Raad is en voor het eind van het jaar hopelijk kan worden aangenomen. Drukke avond voor de politie en de brandweer op Curaçao. We hebben een compilatie gemaakt van enkele zaken die zich gisteravond op Curaçao hebben afgespeeld. Het begon in de Caia Jules Blasini in Brievengat. Daar hebben onbekenden een bumper van een Kia Rio meegenomen. Daarna was er een poging tot inbraak bij de Kinky Snack aan de Rodeweg. Nog voordat de dieven naar binnen konden komen, is dat voorkomen, zodat de dieven niet konden inbreken bij Kinky Snack. Daarna was er in Steenrijk brand in een vuilnisbak, hoe zeg je dat, in een kliko. Dat was nogal een grote brand. Er waren verschillende beelden op sociale media te zien en eerst leek het erop alsof er een huis in de brand stond. Dat is gelukkig niet het geval geweest en de brandweer was er op tijd bij. En tenslotte is er nog bij de Rode Weg, bij de snack Topo Gigio, een auto gestolen en die is later weer teruggevonden in de Frederikstraat. Of het joyriding is geweest of dat mensen de auto hebben gebruikt voor iets anders, is nog onduidelijk. Maar het zijn allemaal zaken die de politie en de brandweer elke nacht weer bezighouden. En de Extra heeft de beelden daarvan. Zodat u kunt zien wat er ook gebeurt als u eigenlijk, de meeste mensen, gewoon thuis zijn 's nachts. Zaak Nuto, eind juli verder. Dat gaat over Santo Domingo in de Dominicaanse Republiek. Is op 19 april de Curaçaoenaar Irvin Lawrence Wawu gearresteerd, beter bekend als Nuto. Hij werd samen met Dennis Kudu en Tennis de Vries opgepakt. En alle 3 worden verdacht van grootschalige drugssmokkel, smokkel van wapens, moord en andere zaken. Het is de vraag wanneer de 3 verder weer uitgewezen worden. In het geval van Nutu was er dus gisteren opnieuw een behandeling in de rechtbank van de Dominicaanse Republiek. Dat is nu uitgesteld tot de 26 juli en dan weten we of Santo Domingo daadwerkelijk Nutu uitlevert aan Curaçao om de zaak verder op te pakken. Gewapende overval voor eten. Het is een hele treurige zaak. En die vond gisteren plaats op de Rode Knipweg. Bij de supermarkt El Gallo Grocery is een man gisteren naar binnen gegaan. Zoals iedereen die in een supermarkt binnen gaat. Haalde wat eten van de rekken af. Kwam met dat eten naar de kassa toe. En in plaats van te betalen liet hij zijn wapen zien. En onder bedreiging van een vuurwapen ging hij er vandoor met het eten. Dus een overval om te zorgen dat iemand
eten mee naar huis kon nemen. Dat is treurig, maar de politie neemt het zeer serieus. Er zijn camerabeelden bekeken en er is goede hoop dat de man kan worden gepakt, omdat er ook beelden zijn van de auto waarmee hij naar de supermarkt reed. Op heterdaad betrapt, meer politie nieuws. Gisteren op de Kubaweg zijn 2 mannen gearresteerd die druk bezig waren met het inbreken van een huis aldaar. Ze hadden een hek weggehaald voor een raam, waren binnen bezig met allemaal zaken bij elkaar aan het zoeken om die mee te kunnen nemen. Er lijken meer daders te zijn geweest, die konden wegkomen, maar nog voordat ze met de spullen weg konden gaan, zijn er 2 gearresteerd door de politie. En dan gaan we naar voetbal toe. Gisteren speelde de nationale voetbalselectie van Curaçao een vriendschappelijke wedstrijd tegen Puerto Rico. Die eindigde in 0-0. De wedstrijd moest 40 minuten gestaakt worden vanwege het slechte weer. De wedstrijd werd gespeeld in Miami, want daar is de Curaçaose selectie ter voorbereiding van de kwalificatie voor de Gold Cup 2023. Daarvoor speelt Curaçao vrijdag de eerste wedstrijd tegen Sint Kitts en Nevis. Dat houden we voor u in de gaten. Dit was het belangrijkste nieuws. Even reclame en dan hebben we nog veel meer nieuws voor u. Pizza Hut ha cumpri 40 años y así nos celebré en grande. Con nos celebration meal. 2 small pizza, 1 topping, 6 cinnamon sticks, 6 breadsticks, pa 40 florin. Cheese llena bodatos nang patras di ebon y tire de buzón. Asina, botin chance di gana, di edepes nang di correnden for 2. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. De EVO-resultaten zijn bekend. Dat is de eindtoets funderend onderwijs. Leerlingen in groep 8 maken die EVO-toets en dan komt er naar voren naar welke school ze het beste hun vervolgonderwijs kunnen doen. Nou, de resultaten werden gisteren bekendgemaakt en voor ruim 1100 van alle leerlingen kwam naar voren dat het VSBO hun beste vervolgstudie levert. Voor een kleine 500 gaat het om de HAVO. 85 leerlingen kregen te horen dat ze het beste op het niveau van AGO kunnen blijven. En maar 28 kinderen in groep 8 moeten blijven om de EVO-toets nog een keer te maken. We spraken erover, kort weliswaar, maar vanochtend met de minister van Onderwijs, Citré van Heidoren, vlak voor het begin van de vergadering van de Raad van Ministers, liet hij weten dat hij blij is met de resultaten van de EVO-toets. Minister, bent u blij met de resultaten van de EVO-toets? Natuurlijk zijn we blij. Ik denk het is een heel goede prestatie. En die prestatie moeten we zeker dank geven aan onze leerlingen. Maar ook aan onze docenten en schoolbesturen en ook aan mijn collega's in het ministerie. Dat alleen maar 28 leerlingen per herexamen moet doen, dat is een geweldige prestatie met betrekking tot de EVO-toetsen. Goed zo, dus eindelijk ook, er wordt vaak negatief nieuws, maar dit is gewoon een positief nieuws, dit is gewoon een positief resultaat van de EVO-toets, zegt u. Ja, dit resultaat die moet bijdragen aan zeker de omwenteling dat wij willen in het onderwijs van Curaçao. En we zijn hard aan het werken aan het plan van mejoración de enseñanza dat binnenkort wordt gepubliceerd. Het is een plan voor de komende 5 jaren, ook vergezeld met zijn begroting. Dus we werken hard om ons onderwijs weer op peil te krijgen. We blijven even op het gebied van onderwijs, want dezelfde minister van Onderwijs van Heidoren had eerder dit jaar een rapport naar het parlement gestuurd waarin de resultaten staan van onderzoek naar de belasting bij ouders met kinderen in het funderend onderwijs. En dat onderzoek is gedaan door Odette van Brumen-Girigori van de Universiteit van Curaçao en zij was gisteren in de Staten, nee, niet gisteren, eerder deze week, volgens mij maandag, was ze in de Staten samen met de rector van de Universiteit van Curaçao. Van Brumme-Girigori was daar namens de Foundation Fair Educational Chance en de Lanoy namens de universiteit. Ze spraken met de vaste parlementaire commissie onderwijs en het ging over het rapport Belasting van ouders met kinderen in het funderend onderwijs op Curaçao.
Veel ouders hebben te maken met een grote belasting. Ze moeten veel werk doen voor hun kinderen, met het huiswerk van hun kinderen. Dat lukt niet alle ouders. Dat heeft weer gevolgen voor de resultaten van de kinderen. En eigenlijk is het resultaat van het onderzoek dat de druk op ouders te groot is. Daar moet iets aan veranderen, zegt Van Brumme Kirigori. En daarom zouden scholen beter naar hun curriculum moeten kijken en ook op een andere manier wellicht huiswerk moeten geven. Nou, dat rapport dus is besproken in het parlement, zodat er wellicht verder stappen kunnen worden genomen. We houden het voor u in de gaten, maar het is in ieder geval een onderwerp dat vooral voor ouders met schoolgaande kinderen zeer belangrijk is. En dan hebben we een bericht dat eigenlijk op het laatst binnenkwam. Het gaat over een aanrijding van een burrito-truck. Dat is afgelopen nacht gebeurd bij het pompstation van Santa Maria. Daar staat zeker voor de liefhebbers zeer bekend een bekende burrito-truck. En vannacht is er een auto tegen aangereden, of in ieder geval een voertuig. De burrito-truck is beschadigd geraakt. Dat wordt nu onderzocht. Camerabeelden worden bekeken, maar de politie wil vooral weten of mensen wellicht gezien hebben dat er een botsing plaatsvond. Want de burrito-truck moet nu opgeknapt worden en dat heeft weer gevolgen voor de eigenaar. Mocht u iets gezien hebben, dan kunt u het altijd melden bij de politie. En dan gaan we nu over naar buurland Bonaire, want daar is door het Mental Health Caribbean een bijzonder boek gepresenteerd. Dat kinderboek, het gaat om een kinderboek, heet Unkasi Yeng en dat kun je het beste betalen met een kast vol. Het gaat over mentale problemen en het boek moet het makkelijker maken voor ouders en kinderen om over hun emoties en vervelende ervaringen te praten. Kijk naar de volgende reportage van Caribisch Netwerk. Imagina como cabeça cache. De cache tem panha. Então cada panha tem recuerdo. Para ter bocache na ordo, vamos doblar cada panha neti, promeco bo poner den cache. Op Bonaire is het Caribische kinderboek Unkasi Yen uitgebracht. Het boek, wat een kast vol betekent, moet het makkelijker maken voor ouders en kinderen om over emoties en vervelende ervaringen te praten. We zijn bij scholen geweest en we hebben al een paar ervaringen van kinderen meegekregen waarin ze dus heel open konden vertellen wat voor emoties ze voelden, waar ze dat voelden in hun lichaam. Ze zeiden zelfs, oh, mijn moeder heeft ook zo'n kastje. Ora mami reacciona na un maniera outro, cubo no acostumbrar com ne. E ora ei, para suceder com porta chiqui di micashi a habri, 5 mitabataque. Para eta brinda, moet je dan di boneiro, spil e também ventana, com spil mi que men, com antamira na mes representar dinge boeki, of na po identificar na mes com karakter na kutin dinge boeki. Anto como ventana, si nang no por identificar na mes com situação, na por mira si, na por binnen contacto via di boeki, com situação que por passar. Den caso of een persona, su cabeça, su cache. Wat ik hier veel heb gezien in de praktijk met mensen waar ik mee heb gewerkt, is dat mensen te maken hebben met dat hun kast soms behoorlijk vol kan zitten met nare ervaringen, zoals huiselijk geweld, alcoholmisbruik. En daar kunnen ze best wel veel last van hebben. En ze gaan zeg maar door en door en door, omdat ze 2 banen hebben en ze moeten het allemaal maar zien te bolwerken met ook hun kinderen om hun heen. En eigenlijk met zo'n boekje ook willen we awareness creëren dat ga eens toch even nog de tijd nemen. Wat zit er in je kast? Kunnen daarvan dingen opgeruimd worden? En wie heb je daarvoor nodig? En durf het bespreekbaar te maken. Is dit een boekje wat gewoon direct vertaald is vanuit het Nederlands? Nee, zeker niet. We zijn er echt heel bewust mee omgegaan om de aanpassing naar de culturele context te maken, naar Bonaire, naar het Caribisch gebied. Ook samen met de ervaringsdeskundigen, hoe kunnen we het verhaal aanpassen en ook heel toegankelijk maken voor iedereen hier. Het boekje taal dat leuk en door aan. Het taal dat in kost pret aan met dingen boekje. Gusta lezen boekje, jara, je was jouw hobby, emotie en to jara or mi biragrani misaki misasi. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We hebben weer geprobeerd veel nieuws voor u op een rijtje te zetten, zodat u bij bent wat er allemaal gebeurt hier op ons Douchy Curaçao. Wij hopen u morgen weer te zien. Dan komen we weer met nieuws en dan brengen we u weer het allerlaatste wat er hier op Curaçao gebeurt. Hartelijk dank, fijne dag, tot morgen, tot ziens, dag.